Nou, misschien bij de orenbrei, dat ze daar binnen. Daar is even shit. Ja. Hey eindjes. Ja, dat mag heel stil blijven. Jess die zal even zien hoe het gaat. Ze lagen het wel heel wat. Hier al wat minder stabiel dan ik dacht. Ja, natuurlijk, dan krijgen we dat weg. Goedemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Jelke is op dit moment heel blij met me, want ik hier weer een hele handige actie. Check, dit is het poort van de tafelstoel van Eeldouw. Ik zoek even heel netjes de tafelstoel waar uit elkaar halen, zodat we wat meer rond te hier. Maar die hier, zeg maar, hier er al heen. Hey Jelke? Ja, gelukkig gaan we hier heel erg behulpzame mensen. Die gaan we nog een beetje van geven. Dus Jelke had hem weer opvisken. Hier dan weer. Yes. Dus ik ga het poortje weer. Hoi jullie. Nou, ik breng het even nog. Jo. Oh, wat is het bollen? Met mijn grote hoed. Pie. Nou ja, de jongens zijn alweer naar het strand natuurlijk. En Ildo en ik zitten hier lekker hè. Vies is zo leuk. En 4 juli op de planning. Ilse en Tjebbe komen hier om het subboot te brengen. Yay! En Rolf Jas zijn ouders komen om Rolf Jan weer op te helpen. Dus mij is een gezellige dag van mij zien. En het waar is schitterend. En de hele haven lijkt smoorvol. Dus eigenlijk al hier campers, maar hier mensen. We hebben in de warmte hebben we even dit doek van de ruggen. Nou is het binnen lekker koel, dus is het zo alleronhurigst warm. Dit is dus uitzicht. En op een maand daar just alweer alle boordjes varen. Ik denk dat dit samen een koester wordt, dus ik zal er even een poging van. Nou, ik zal zo even om boordskipjes. Ik zal eerst even zien waar de jongens binnen en dat het al je goed gaat. Dus dan krijg ik al even west om een bal, dus... Of wij skepjes en Amerikaans ophellen, dat is ook wel wist je, hè? Hey jongens! Wauw, wat ga je voor moois maken? Oh, dit is vet. Ja, en ik ben daar nog bij zo'n Dit is leuk. Nou, mooi bordje toppers. Onza! Nou, heel veel mensen gaan nou het wetter op. Ja, als er echt een plakje waar in Noordwark of stadje vinden was, dan was ik wel betierd voor het zeg maar. Vooral mijn grote boord. Het is moeilijk om een plak te vinden. Heel veel mensen zijn nou op het wetter. Ja, ik kom dus naar het Boetenlons eigenlijk net goed met kist. Dus dan nemen ze de boord en dan in Friesland, Nederland zeg maar. Hier is een leuk brechtje. Die kan ik iepen. Dus als mijn boordje onder de troggie is en de pas net, dan kan het brechtje iepen. Dat is wel leuk. Zelf op het knopje drukken. Ik zal even naar het dwap, dat is hier dichtbij. En dan hel ik even boordskipjes. Nou, ik ga de buiten binnen. Ik heb even vol mijn oom vet zwier. Maar ik had in 2 tasjes verdeeld, dus wat een workout voor mij. We hebben wat te dus ik bak even wat lekkers aan boord. Hè. En wat drinken, want het is heet. Nou, dat gaat dan echt snel, dus even meer kunnen we weer even vooruit. Ja, zullen we even zien? Jullie nou mijn stad ook? Ik ben een visje. Nee, had ik al lang niet. We hebben hier een ongelukje. Hey. We hebben de tafelstoel uit elkaar. En toen hier zag ik zijn huid, Jelke. Die pakte toen de bal. Oh, dat had hij je me al even verteld. Nee, die pakte... Ja, en die pakte toen... Mijn magneet. Hey. Hier de Ja, poort van de maar een tafelstoel. magneet Ja. En die... Oh, dat hij het al even verteld. Dat is echt mooi. Oeh, ik zie de jongens net meer niet aan het visje ben, jongens. Dus ja. Nou, misschien bij de orenbrei, dat ze daar binnen. Daar is even shit. Nou, de jongens weer voort, maar we gaan nog even naar het watersplakje bij de havenmeester. Als je straks zo leuk wordt. Ah, goeie. Zeg, alle meesten gaan weer het wetter op, jongens. Zie je dat? Ja. Hey, eindjes. Dat mag heel stil blijven. Hoi, we gaan wel wat ballen bij de kennen. Hey. Gaan we nog wel oer.
zijn. Nou, dan gaan we erachteraan doeken, jongens. Ik ga zwemmen komen. Ah, wat maar net wordt je jip, denk ik. Nog een bommetje. Draai die bommetje. Bommetje, bommetje. Doe eindjes. Kun je weer ook Kun je weer ook. Oei, is lekker cool, hé. Dit is een mooi dakje heen. Daar ben we bij het havenkantoor en er zit een mooi watersplak bij, hè? Ja. Let me eens als je wat haalt. Oh, ik zeg skelters, hè, trekkers. Hier skelteren. Hier skelter en hier trekker. Nou ja, twee trekkers. En een grote zwaan, hè? Ja. Er zit anker onder, hè? Zit er een anker onder? Ja. Oh, ja, met een soort trap of zo. Kijk nou. Dat heb je zo achter. Achter. Oeh, maar dit is een leuk hoekje, hè? Ja, hier. Lekker. Ja? Het zit hier nog net niet. Dino's. Oh, oude beestjes. Leuk. Zit dit? Een dinobot. Een skelet. Ja. Een dino-skelet. Tadaa! Dat is helemaal. Ja, dat is al wel wat grotere zaak. Best ik een hier ouder, hè? En een wip aan je hebben. Een wip. Oh! Ja, ik ben de kapitein. Ik ben de kapitein. Ik ben de kapitein. Ik ben de kapitein. Ben de middelste? Ik ben de kapitein. Hallo! Wat? Paak elke beest toe. Paak elke stuurt ook altijd, hè? Het scootje. Maar wat voor kleur scootje het Paak elke? Net green. Wit, toch? Bruin. Wit. Bruin. Wit. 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 Oh, dit vindt Paak elke weer mooi. Bootje. Trouwens, Jelke hier zelf nog een magneet aan boord vond. Dus ik ken nog eens wat in het water vallen litten. We gaan nou ingeleend van de havenmeester. Maar we gaan ook zelf in, dus dat is wel handig. Mij mee aan boord vooral. Ik ben echt zo handig met socks. Ik val me direct net meer voorbij gaan dat we op een boord net iets verlem winnen. Dus nou ja, zo gaat het ook een beetje. Wee. Ik zal even een bakje koffie zetten en even lekker genieten van het mooie weer. Later. Nou, heel zijn chip ben je met het subboord. Ze hebben inmiddels oppompt. Cool. En dan gaan ze hem eraan in hele suppen. Ja. Thanks. Nou, misschien ben je ja. Ik wil wel even zien hoe dat gaat. Ja, we willen wel even zien hoe dat gaat. Ze stak te zwemmen, Pamke. Oh, Famke die wel leuk. Zaken? Ja, waar is zaken nou? Waar is Zaken? Ja, zaken is op de stroom bij Rolf Jan. Als toen er een kost, dan moet hij Jan zo. Zie je. Ja. Dus we willen maar mij rennen. Kijk dan, hier kun je gewoon opstappen, toch? Ja. Ja. Oh, net. Hoe Maar, net zoveel? Zo hier en dan kun je zo erop een in. boord vol. Ja, maar hier chillen. Zie daar. Daar is maar rond, ja. Nou, we zullen zien hoe dit gaat. Dus het hebben zijn eerste keer op een shutboard. Shit, maar snel in de blanke vastzetten. Ja. Dat doe je samen met jou. Oh shit, er staat ook een maatstafel op die pedal. Als de muts koost. Zo. Het waait wel goed, ja, maar het zit er weer niet. Jongens, vernielen hem de boel net. Maar nergens het om het chibben komt erom. Op het subboard. Is die ontzettend? Oh shit, ik zag hem al. Shit, daar is het. Waaide wat de hut, denk ik. Hij staat stingen of wel in op een knibbels? Ja, bij zulke wel, maar ze staan hier. Nou, dat zoek ik al wel, maar ja, om het chibben net. Nou jongens. Ik kom direct op. Shit, dat dit denk je jongens maar daarom vast. Dat vond ik wel een goed idee van om het chibben. Gewoon die middelste. Gewoon die middelste, daar even nog heen. Nou, dan win je de goede kant uit. Ja, je komt wel op stroom. Ja. Zie je hem? Steen Roelof. Steen heen. Beide heen. Beide. Nee, nou Steen. Ik haal je beet. Ik haal je beet. Steen.
Vond dit een leuke vlog? Abonneer je. En zet het blauwe tomkoon. En via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey hoi! Hey jongens, zeg je met hoi? En naar je dij. En naar je vlag. En dan? En dan? Ja, do. En naar je dij. Dan naar je vlag. Do. Do. Daar is de bloem nemen voor tante, Dat ja? is ze dan, hè? Naar je dij, naar je vlag. Do. Oh, schat. Ja. Do. Vonden ze dit nou leuk? Vonden ze dit nou leuk? Maar besef, vond dit een leuke vlog? Abonneer je. En zet een blauw toenk omheen. En via het net het chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Want een naar je chitsvlog. Hey hoi! Do. Zwaai. Do. Doei! Zeg maar doei. Hey hoi! Dodo! Nou, shit, dat gaat even niet. Tjus die zal even zien hoe het gaat. Ze laken het wel heel wat. Hier al wat minder stabiel dan ik dacht. Ja, tuurlijk, dan krijgen we dat weg. Leidt het hem aan de boer of leidt het hem aan de bestuurder? Dan let ik weer verder net hoor. Nou, steen maar die hap. Oeh, dit zou leuk worden als er in dondert. Dat net per se je doel. Lukt het test? Als je hij wordt best een grip van natuurlijk, hè? En ik wil dan een chill en dat ik het voor een keer. Gelukkig dat de wiens in werk. Nou, do, fijne vakantie. Tja, daar komt ze weer om mijn hoeken. Ze laken het al wat beter. Volgens mij gaat het goed. Hoe gaat het?